Vandaag in het Hart van Brabant nieuws. Personeel geëvacueerd naar brand in banketfabriek. Verkeerspilot Schouwburgring wordt na de kermis verlengd. De brandweer rukte donderdag aan het begin van de middag uit voor een brand bij banketgroep op het industrieterrein Kruiven in Tilburg. De brand is volgens de veiligheidsregio Midden- en West-Brabant ontstaan in een grote oven op de eerste verdieping. Ook zou het vuur een schoorsteen hebben bereikt. Om het vuur te bestrijden werden onder andere een hoogwerker en een schuimblusvoertuig ingezet. Het personeel werd geëvacueerd en voor zover bekend is er niemand gewond geraakt. Rond 12:15 was de brand onder controle. De proef met de afsluiting van één rijbaan op de Schouwburgring wordt na de kermis voortgezet. Eigenlijk zou het experiment tot aan het begin van de kermis duren, maar vanwege de positieve resultaten wil de gemeente de gedeeltelijke afsluiting na de kermis weer terug laten komen. Wel zullen er een aantal kleine wijzigingen worden doorgevoerd. De proef maakt deel uit van een pilotproject, waarbij op verschillende delen van de Cityring al tijdelijke verkeersmaatregelen zijn uitgevoerd. De maatregelen moeten ervoor zorgen dat de Cityring veiliger wordt. Na de zomer zullen de resultaten van de pilot worden besproken.